Ons klimaat verandert. Global warming heeft gezorgd voor klimaathysterie. Aan de linkerkant zien we hippies protesteren tegen de zon. De grote wereldleiders houden een marathon aan klimaatconferenties om vooral de eigen politieke dubbele agenda te beschermen. In deze video bespreek ik 10 mythes en taboe onderwerpen in het klimaatdebat die blijkbaar niet besproken mogen worden. 1. Kerncentrale. Het is erg makkelijk om te roepen dat kolencentrales vervuilend zijn en dat ze allemaal dicht moeten. Maar dan moet je wel met goede alternatieven komen. De groenen komen dan altijd met windmolens en zonnepanelen. Maar deze inferieure technieken zijn bewezen ineffectief. Kerncentrales kunnen de oplossing vormen, maar dat vinden mensen vies en eng. Ze zijn bang voor radioactief afval. Maar als we ons nou zouden specialiseren in kerncentrales, dan zullen we ook een oplossing vinden voor radioactief afval. En misschien zelfs aan kernfusie kunnen doen in plaats van aan kernsplijting. 2. Slechte alternatieven. De spaarlamp werd naar voren geschoven als het wondermiddel dat het milieu moet gaan redden. Maar de spaarlamp bevat giftige kwik en is bovendien slecht voor de ogen. Ook zijn mensen juist meer energie gaan gebruiken, bijvoorbeeld door grote LCD-televisies. Het heeft dus allemaal geen zoden aan de dijk gezet, omdat het te triviaal is. 3. Duurzaam. Vroeger betekende duurzaam dat een apparaat lang meeging en dat was weer goed voor het milieu. Tegenwoordig wordt er gehamerd op duurzaamheid, maar gaan apparaten heel kort mee. Fabrikanten doen dat met opzet om meer te kunnen verkopen. Als er nou eens wetgeving komt die dat soort praktijken verbiedt. Het is toch van de zotte dat we met z'n allen miljoenen apparaten weggooien omdat er kleine vervangingsonderdelen stuk zijn die niet meer te krijgen zijn. 4. Verspilling. Een andere oplossing voor het klimaatprobleem is het tegengaan van verspilling en vervuiling. In veel overheidsgebouwen brandt vaak onnodig licht. Denk aan scholen. Ook kan je het licht op de snelwegen effectiever inzetten. Qua vervuiling moet je denken aan het tegengaan van de plastic soep. Als we dat aanpakken, dan hebben we daar meer aan dan het oeverloze geblaat op de klimaatconferenties. 5. Vervanging. Auto's op fossiele brandstoffen zijn vervuilend. Dat is algemeen bekend. Maar in plaats dat we miljarden verspillen aan propaganda en ontmoediging, kunnen we ook proberen om al die auto's te vervangen door elektrische auto's. Dan moet je niet aan bureaucratie gaan doen en een heel vergunningenstelsel gaan maken, maar gewoon aan beginnen. Bouw een groot aantal fabrieken en vervangen die wagens. We hebben in het verleden laten zien dat we oude technieken makkelijk kunnen vervangen door nieuwe technieken. We gebruiken immers ook geen oude beeldbuizen meer. 6. Hypocrisie. Al die grote heren in hun nette pakken zijn allemaal nogal hypocriet. Ze hebben allemaal een dikke auto met chauffeur en vliegen in vervuilde vliegtuigen. Na 4 jaar oeverloos vergaderen hebben ze helemaal niks bereikt. Het enige waar ze mee komen is dat de zogenaamd arme landen, de ontwikkelingslanden, jaarlijks 100 miljard extra krijgen. Met dat geld gaan ze hun industrie ontwikkelen, waardoor er nog meer vervuiling komt in de wereld en de klimaatverandering nog sneller gaat verlopen. Ze zijn zelf onderdeel van het probleem. 7. Verandering. Klimaathysterici maken ons wijs dat het klimaat altijd stabiel is geweest en dat we nu een extreme opwarming hebben veroorzaakt door de mens. In werkelijkheid is het precies andersom. Het klimaat verandert al sinds het bestaan van de aarde. Verandering is de norm, de stabiliteit van de afgelopen eeuwen de uitzondering. Dit verschil in inzicht wordt veroorzaakt omdat we alleen maar kijken naar de afgelopen 100 jaar. Kijken we over miljoenen jaren, dan zien we een aaneenschakeling van opwarming en ijstijden. Bij opwarming wordt vaak veel CO2 aangetroffen, maar wetenschappers weten ook dat het vinden van een verband niet betekent dat het ook de oorzaak is. 8. Geschiedenis. De geschiedenis leert ons dat we vaker te maken hebben gehad met opwarming en daarna een ijstijd, bijvoorbeeld in de middeleeuwen. Maar dat is wat de klimaathysterici natuurlijk niet willen horen. Zij geloven dat het klimaat altijd stabiel is geweest en dat de opwarming van nu altijd wordt veroorzaakt door de mens. Het is onze schuld. En als het even kan, het is de schuld van de rijken. Zo redeneren die socialisten nu eenmaal. Ja, als je ze dan gaat vertellen dat het klimaat altijd aan veranderingen onderhevig is geweest en dat we het misschien als mens helemaal niet kunnen voorkomen dat de aarde opwarmt, dan hebben ze een probleem. 9. Overbevolking. Zolang overbevolking een probleem blijft op deze wereld, zal geen enkele oplossing werken tegen de klimaatverandering. Al gaan we met z'n allen minder energie gebruiken, dan zitten we alsnog binnen een paar jaar op hetzelfde niveau, omdat er gewoon steeds meer mensen bij komen. Dat voorkom je toch niet. Het is al lang bekend waar dit toe gaat leiden. Kijk maar bijvoorbeeld wat er gebeurt met bijenpopulaties als het te druk wordt in de bijenkorf. Op een gegeven moment heeft de wereld het maximaal aantal mensen bereikt. Er zullen dan een heleboel mensen doodgaan en de wereld zal een nieuwe groep nieuwe kansen bieden. 10.
Geen ontkenning. Een van de grootste misvattingen is dat als je kritiek hebt op klimaathysterici, je ook meteen de opwarming van de aarde ontkent. Een mooie drogreden om mensen monddood te maken, maar het is natuurlijk onzin. Je kan best kritiek hebben op klimaathysterici omdat zij helemaal niks oplossen en alleen maar met geld smijten, zonder dat je daar meteen mee de feiten ontkent.